I found a love for me. Hallo, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik heb al lang niks meer geplaatst, maar dat ga ik oplossen dankzij deze video. Ik heb, zoals jullie weten, misschien via mijn Instagram, heb ik een nieuwe stal. Allee, staat nog in ergens anders. En ik ga een stal toegeven. Ik kan nu niet superveel doen, omdat er veel lessen zijn. Het is wel avond, zoals jullie zien. Het is niet super druk, maar het is misschien wel wat storend. Ik ga gewoon een paar belangrijke dingetjes tonen. Dus let's go. Okay, dus hier sta ik aan de ingang. Daar. Dat is de ingang. Als ik langs daar ga, langs daar ken ik de kantine in. En daar ken ik langs de ruiterpad waar we zo kunnen indraaien. Ik toon dat gedeelte 7. Hier is de grote hal waar er een paar paardjes staan. Ja, eigenlijk ook daarachter zit de piste. Begin bij de paddocks. Dan loop ik helemaal daar. Hier is de grote mesthoop. En daar staan de paddocks en binnenkort de buitenpiste. Er staan stallen. Daar vanachter staan stallen. Daar weet ik niet goed wat dat is. Dan gaan we even naar de binnenpiste. Daar is les, dus ik ga niet veel filmen. Maar omdat ik niet wil storen, maar ik film gewoon in stilte. Jullie hier zien poetsplaats. Hier heeft Loreno zijn bed tijdelijk gedaan. Het is nu, staat dat even leeg, maar Loreno zit nu gezellig te eten, dus ik laat hem een beetje doen. Daar is de piste. Dus je ziet, daar zijn mensen, dus ik ga niet verder gaan. Ook privacy schending wil ik opnieuw. Hier is dan ook de zadelkamer waar ik de intro heb gemaakt. Hier, dat is, zijn mijn kastjes. Hier onderaan heb je de spullen voor de halve stallen. Gewoon zadel, poetsbak, dat is even mijn tok. Hier uitdekens, hoofdstel. Ik gebruik dat hoofdstel wel niet, omdat ik mijn eigen heb. Hier, dit is meer wedstrijd. Longeer, springzadel voor wedstrijd. Ja, mijn rugzak, de dekjes en de peesjes. De wedstrijddekjes en haar eigen tok van de eigenaresse. Dan als eerste hadden we deze kastje. Maar ondertussen hebben wij er 2 gekregen omdat we zoveel grief hadden. Dan heb ik naar de binnenpiste en waar Loreno staat. Trouwens, daar is er nog een klein buitje. Buitjes zijn daar bij de paddocks ook achter. Dus dat kunnen we ook doen. Dus eigenlijk loop ik richting de ingang nu en we gaan langs de ruiterkant naar binnen. Ik ga in stilte filmen. Dan Mandy, Fancy, die rijdt soms ook voor de menage, dus daarom. Hallo paardje. Mandy? Ja. Ah, oké. Okay. Hier hebben we staan een mini-shitje. Ja, je ziet het niet goed omdat het donker is. We mogen geen koekjes geven. En daar is de piste. En hier staat mijn kleine Bobo. Ja, fijn pony. Hoi pony, kun je zo'n bedje doen? Kun je zo'n bedje? Ja. Oké, okay, ja, mijn vinger neem ik graag even nog. Ja, hoi pony. Hoi pony. Hoi. Ja. Ja. Oké. Okay. Hier staat Loreno. Zijn wijholster eigenlijk vind ik gewoon een piste. Zo'n bedje laten doen. Ja, Loreno, voetje. Loreno niet meer rondpompen. Ja, ik ben er nog mee aan het oefenen. Nee, je moet niet met je hoofd komen. Dat is buigen wat jij wilt proberen. Nee. Kom dan. Ja. Goed zo. Loreno staat daar. Daar is de piste. En als buur heeft hij dat mini-shitje. Toen Loreno net hier stond, was dit zijn stal. En dit is trouwens zijn buur. Hij is gewoon in de stal verschoven eigenlijk. Hoppoi. Dus ja, het is al heel donker aan het worden. Ik ga terug even binnenkijken voordat dan mijn ouders mij komen halen. Ik ga even eens aan. En ja. Ik zou je volgende keer eens meenemen als het
als ik tijd heb om eens mee te zien op een wedstrijddagje van hier. Ik rij meestal zelf geen wedstrijd, maar misschien komt het ooit. Hè. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Like zeker, subscribe ook. Dan zie ik jullie gewoon een keer. Doei!